Biblioteca Nacional para vários anos há diferentes projetos para toda idade, sin embargo, tem focar aqui, riba nos grandes de 60 plus, que projeto de lifelong learning, lo dona diferentes workshops e cursos de diferente nível. E viaja aqui, biblioteca, a enfocar o terreno de escrevimento de história de boa vida. É um workshop cortico para começar a ter feeling como para escrever a história. Com diferentes técnicas, ideias, tem hora gente que não me pode escrever, mas tu gente pode escrever. E é uma forma para me documentar a história de mobília, nós turti nossa história. Nós escutamos a história de outro, nós mesmos criamos a história, então também há outra novidade também de conta, boiou na história, então é leuk para lagar algo atrás. E vou por trás o recuerdo, tem diferente maneira para contar boa história, na boa maneira criativa. Nós grandes tem valor histórico, que hope de nós não conhecer. De processo aqui, escrever boa história, nós turlo sim a hope mais. 60 plus me tem uma riqueza de história e não tem também mais tempo livre. E, portanto, não tem a necessidade de refletir na vida e de traspassar a história. Me tem na primeiro lugar para a pessoa e é que compartilhar a história com ela. Pero eu penso também em contexto mais grande, porque tem projeto de tradição oral, o caminho que você pode coletar mais tanto história de bairro, ou talvez algo de boa história. Pero vou por usá-la também somente para o mês. Escrevimento é ferramenta forte de vida de cada pessoa. Através de o conhecimento cresce. Ik wil mensen inspireren om datgene naar boven te halen wat in hun zit. En ik wil ook benadrukken of het nou, toevallig spreek ik Nederlands en mijn moedertaal is het Nederlands, dus dat is Sally voor mi boca. Maar of het nou Papiamento is of Engels, ik denk dat het belangrijk is dat watgene wat in ons leeft naar boven komt. En er zijn verschillende manieren om dat naar boven te halen. Ik heb verschillende opdrachten om datgene wat in ons leeft naar boven te halen. En daarnaast, als we dan weer verder gaan, heb ik ook weer verschillende manieren. Sommige mensen willen toch ook wat technisch onderricht worden. Dus ik zal wel een beetje praten over perspectief, over verhaallijn, over verhaalopbouw. Hoe passen we dialoog in? Wat werkt wel, wat werkt niet? En heel interessant is dan, als iemand nou in Papiamento schrijft, wat werkt er nou in die taal? Maar wat werkt er bijvoorbeeld in het Nederlands? Wat is leuk? Wat is creatief? Wat laat ons opbloeien? Misschien de dialoogvorm in het Papiamento staat heel goed, maar in het Nederlands is de perspectieftekening sterker. Importante die proyecto aqui tá para turnos grandes por escrever na história real. Iedereen zo zijn eigen realiteit heeft. Ik geloof zelf niet in één werkelijkheid. En schrijven, ik denk het is net als televisie. Je maakt er een stukje bij, je laat een stukje weg. Maar toch, jouw waarheid zit erin. En die willen we naar boven halen. Dus het kan zijn dat iemand zijn reis naar Mars nog even wil maken. Schrijf. En het kan ook zijn dat iemand nog even in de keuken van zijn moeder wil staan. Van vroeger. Schrijf. Mijn motto is schrijf. We doen het te weinig. We zitten wel heerlijk te vertellen. Maar het is ook een stuk geschiedenis van ons. Para ATV Canal G5, Amita Farah Bukhout. Invitação está aqui na Turros Grande para participar no workshop que chama Escrever Boa História de Vida. Voor die workshop por registrar na Biblioteca Nacional ou formando e-mail na info@bibliotecanacional.aw. Sim,